Aan de westkust van Israël liggen twee parels van plaatsen die een lange geschiedenis kennen van oorlogen, veroveringen en overheersing. In het zuiden, net onder Tel Aviv, is dat Jaffa. In het noorden Akko, dat ook wel Acre wordt genoemd. Beide plaatsen hebben gemeenschappelijk dat ze oude havensteden in Palestina waren, die compleet verwoest zijn geweest om te voorkomen dat de kruisvaarders er nog eens aan land zouden komen. Jaffa is tegenwoordig een gerestaureerd Joods plaatsje met veel kunstgalerieën en restaurants, terwijl Akko de oude allure heeft behouden van een vervlogen Arabische geschiedenis. Jaffa is een van de oudste steden van de wereld en was millennia lang een belangrijke havenstad. In Bijbelvertalingen wordt nog gesproken over Joppe. Jaffa betekent mooi. En Jaffa is onder andere bekend geworden vanwege de Jaffa sinaasappels die wereldwijd geëxporteerd worden. Door de opkomst van de havens van Haifa en Ashdod is de haven buiten gebruik geraakt als goederenhaven. Er liggen nu vissersboten en enkele jachten en rondvaartboten. Het hele Midden-Oosten kent een geschiedenis die aan elkaar hangt van oorlogen en overheersingen. Een bijzonder hoofdstuk in deze geschiedenis behelst datgene wat in 1947 de toenmalige Palestijnse bevolking overkwam. Tijdens de Tweede Wereldoorlog heeft een ware exodus plaatsgevonden van Joden die Europa konden ontvluchten en hun heil zochten in het beloofde land. Met de stichting van de nieuwe stad Tel Aviv in de woestijn ten noorden van Jaffa ontstond er ook een thuisland voor al die Joden. Maar de Joden kregen expansiedrang en gingen over tot het overnemen van steden waar Palestijnen leefden. Zo ook in Jaffa, waar de Palestijnen letterlijk de zee in werden gedreven. In de loop van de jaren is Jaffa veranderd van een haven- en handelsstad in een cultureel centrum met een gemengd Joodse en Arabische bevolking. Een wandeling door het gerestaureerde stadje brengt je door de prachtige steegjes en langs tal van kunstgalerieën, musea en unieke kunstuitingen.
Akko kent een vergelijkbare geschiedenis als Jaffa. De stad was in de 11e en 12e eeuw een belangrijke havenplaats voor de kruisvaarders. In 1187 wisten de moslims onder leiding van Saladin Akko te veroveren op de kruisvaarders. Paus Gregorius VIII gaf opdracht voor een nieuwe kruistocht en kruisvaarders uit met name Denemarken, Friesland, Frankrijk en Vlaanderen begonnen in 1189 een beleg om de stad in handen te krijgen. Ter versterking van de moslims stuurde Saladin nieuwe troepen naar Akko, waardoor de kruisvaarders tussen twee vuren kwamen te zitten. Tijdens zijn 2 jaar durende beleg vielen de kruisvaarders door voedsel- en watertekorten ten prooi aan ziektes en epidemieën. Nadat in 1191 Richard Leeuwenhard met versterkingen was gearriveerd, kon de stad uiteindelijk terug worden veroverd op de moslims. Na de Eerste Wereldoorlog werd in 1918 het gebied waar ook Akko onder viel door de Volkenbond toegewezen aan Groot-Brittannië om het als mandaatgebied te besturen. De stad was toen het hoofdkwartier van het Britse leger en de citadel werd de belangrijkste gevangenis van het land. In deze gevangenis, die nu als museumdienst doet, hebben vele politieke gevangenen, vooral Joodse activisten en ondergrondse strijders, gevangen gezeten. Op 4 mei 1947 bestormde de Irgun de gevangenis om de Joodse activisten te bevrijden. Circa 255 gevangenen ontsnapten, waarvan de meeste niet Joods, maar Arabisch waren. De stad, zoals ze er vandaag uitziet, is grotendeels tijdens het Ottomaanse Rijk opgebouwd en voor een deel in de 17e eeuw door de Druzen. Akko is in 2001 op de Werelderfgoedlijst van UNESCO geplaatst. Onder de citadel en de gevangenis hebben archeologische opgravingen een deel van de oudere stad van de kruisvaarders blootgelegd. Het betreft een complex van hallen, waarvan de ridderzaal het grootste is. De nauwe straatjes met de vele marktkraampjes heeft de uitstraling van Arabische markten, zoals wij die kennen uit oude films. Het is een genot om hier tussen de plaatselijke bevolking rond te lopen en de lucht van al die kruiden en specerijen op te snuiven.
De belangrijkste bezienswaardigheid van Akko ligt onder de grond. De vestingstad der Kruisvaarders. Een aantal vrij grote gangen verbindt verschillende vestingruimten met elkaar. Wij besluiten ons bezoek aan Akko met een wandeling door de 65 meter lange tunnel die voert naar het Pelgrimsziekenhuis.